Vakantieparadijs Domburg wordt groter en groter. Inwoners en raadsleden vinden het mooi geweest. We blijven binnen die cirkel en we komen daar niet buiten. Genoeg is genoeg, stoppen we. Klaar. En verder in deze uitzending. Omstreden gebedsgenezer wil Zeeuwse kerk. En mee op het eerste schip door Nieuwesluis. Goedenavond. De uitbreiding van vakantiepark Hof Domburg in Domburg stuit op kritiek van inwoners en raadsleden. Zij zeggen dat de eigenaar van het park, Roompot, nu met andere plannen komt dan eerder afgesproken. Het wordt allemaal nog ingrijpender. Dit is de boerderij van André de Visser in de polder bij Domburg. Hij ziet al 40 jaar het toerisme op zich afkomen en ook nu komt het weer dichterbij. In verband met de kustvisie, met de gemeenteraad zijn afspraken gemaakt. En daar gaan ze nu weer buiten. Ja. En daar zijn we het niet mee eens. Helemaal niet. Maakt zich er boos om? Ja, echt. Het is niet zo wat het hoort. Hij maakt zich vooral boos over de hoogbouw die er moet komen. Gemeenteraadsleden van Veeren zijn ook niet te spreken over de gepresenteerde uitbreidingsplannen van de Roompot. We willen zeg maar een soort oplopende bebouwing zo naar Domburg toe. Maar nu wil de eigenaar juist oplopende bebouwing richting waar we hier staan. Hier moet straks dat hoofdgebouw toch komen? Ja, dat zou hier moeten komen, nog daar meer naar die boerderij toe. En daar hebben wij van gezegd, daar gaan we onder geen voorwaarden mee akkoord. In de kustvisie is namelijk vastgesteld dat de bebouwing aan deze rand van Domburg netjes glooiend naar beneden gaat, richting het platteland. Toch lijkt het alsof de Roompot een spelletje speelt met de Raad van Veeren en ze niet serieus neemt. Want als u in de kustvisie zegt, geen hoge bebouwing aan die rand. En wat presenteren ze u? Hoge bebouwing aan die rand. U wordt er gewoon in de maling genomen. Tot op zekere hoogte. Je moet het ook van hun kant willen zien. Die willen gaan tot het gaatje, tot het naadje. Ja, maar als je zegt nee en ze doen het? Dat klopt. Nou, dan krijg je een keer een deksel op je neus. Punt. Dat is het grote risico. Het Roompot vakantiepark Hof Domburg hier is al zo'n 30 jaar oud. En dat er hier iets moet gebeuren, daar is iedereen het over eens. De meeste huisjes zijn naar vervanging toe, net als het zwembad hier achter mij. Maar hoe dat moet gebeuren, op wat voor manier, daar zijn veel mensen het niet over eens. De politiek van Veeren die vindt dat er wat moet gebeuren in deze omgeving. Afronding. Hoe je die afronding gaat doen, hebben we samen over gehad. We blijven binnen die cirkel en we komen daar niet buiten. En we gaan er gewoon met z'n allen enthousiast tegenaan. Roompot moet zich realiseren dat ze hier een pracht van een locatie hebben. Wij willen niet het idee krijgen, ook onze achterban niet, onze inwoners, dat ze het idee hebben dat hier een recreatiereus de kust van de gemeente Veeren als een kolonie zien en Domburg en heel de kust willen gaan kolonialiseren. Want dat Domburg ooit een badplaats was voor de Zeeuwen zelf, die tijd is al lang voorbij. De grenzen aan die groei die zijn er. Kijk, het toerisme heeft veel gebracht, maar het moet eigenlijk niet meer groeien. Dat is eigenlijk het uitgangspunt. En wij willen daar hun een keer voor waken en voor hun waarschuwen dat wij een keer durven zeggen, genoeg is genoeg, stoppen we. Klaar. Voorheen keken wij, was het hier allemaal landbouw rond. Ja? En dan keken we tot bijna onder de toren in Domburg. En nu, ja, nou is het nog een paar honderd meter. En dan zitten we bij mij op de erf. Ja? Veel kritische geluiden dus hier in Domburg. Begin juni gaat er over gepraat worden in de gemeenteraad. En dan wordt duidelijk of die plannen doorgaan zoals de Roompot ze nu heeft voorgeschoteld. Of dat er toch flink aan gesleuteld moet worden. De toekomst van het Nationaal Park Oosterschelde staat op het spel. In de voorjaarsnota van het kabinet worden de subsidies weer ingetrokken die juist vlak daarvoor waren toegezegd. Het Nationaal Park zou het met 3 ton minder moeten doen. En dat kan eigenlijk niet, zegt voorzitter Krijn-Jan Provoost. Hij vreest voor een zwart scenario. De Oosterschelde kreeg ruim 20 jaar geleden de status Nationaal Park, wat betekent dat het beschermd natuurgebied is. De kerncentrale staat uit, sinds gisterochtend. Er is een klein lek ontdekt aan een klep van het nucleaire deel. Dat kan alleen gerepareerd worden als de kerncentrale helemaal uitstaat. Wanneer de reparatie is nog niet duidelijk. De muziekboerderij bij Oost-Soeburg blijft bestaan. Henk Vos heeft een opvolger gevonden, zodat er bandjes kunnen blijven oefenen. Zoals in het verleden Bluff en Surrender. Dat is fantastisch. Daar ben ik echt heel blij mee. Die muzikanten, dat is een stuk van je leven.
Maar die rekenen op je. De kogel is nu door de kerk. Zijn zoon en schoondochter gaan het overnemen. En zij hebben ook nieuwe plannen voor de muziekboerderij. Het moet wel gemoderniseerd worden, dus een beetje naar de maatstaf van deze tijd. Dat we even gaan bekijken van wat willen de muzikanten, een beetje input willen we er ook bij hebben. En dan gaan we kijken wat we voor iets moois kunnen gaan maken met de tijd. Dus dat gaat goed komen. Gebedsgenezer Tom de Wal komt naar Zeeland. Via social media maakte hij bekend dat hij een nieuwe kerk start in Goes. De Wal is omstreden omdat hij beweert dat hij via God zieke mensen kan genezen. Volgens hem bestaan ziektes niet, zolang je maar in Jezus gelooft. Kunnen we touwtjes springen? Wow, yes! Jezus Christus geneest! Halleluja! In 2016 begon Tom de Wal aan zijn missie. Frontrunners Ministries. Nog geen 10 jaar later trekt hij duizenden volgers naar zijn diensten. Omroep Brabant-verslaggever Ilse Schoenmakers dook samen met collega's diep in zijn wereld. Maandenlang onderzochten ze het reilen en zeilen van de charismatische voorganger. Tom de Wal en zijn Frontrunners Ministries is omstreden omdat ze genezingsdiensten organiseren waar je genezen zou kunnen worden van bijvoorbeeld kanker en MS. En ook hebben ze bevrijdingsdiensten waarvan ze zeggen dat je bevrijd kunt worden van je demonen. En demonen zijn dan bijvoorbeeld autisme en homoseksualiteit. Ja, en als je maar hard genoeg bidt, zeggen ze, dan wil God je helpen. Waarom kiest Tom de Wal uitgerekend Zeeland als volgende bestemming? De provincie is geen onbekend terrein voor hem. Bij eerdere conferenties trok hij al volle zalen en dus genoeg potentiële Zeeuwse volgelingen. De Wal maakte zijn plannen bekend voor de Grote of Maria Magdalena kerk in Goes. Een hint naar de locatie? Nee, zegt het Goese kerkbestuur. Zij nemen afstand van elke suggestie van samenwerking. En ja, dat is eigenlijk wel een beetje hoe Tom zich graag profileert. Hij maakt graag grapjes en hij laat ook wel zien dat hij het anders doet dan de kerken die er voorheen waren. En dat hij ook veel jongeren heeft die hem volgen. En ik denk dat hij daar wel trots is en dat hij daar eigenlijk hier een beetje de draak probeert te steken met de kerk. Gratis diensten, gratis boeken, maar toch miljoenen op de bank. Hoe krijgt Tom de Wal dat voor elkaar? Zijn volgelingen doneren gul. Er ligt wel sterk de nadruk op het geven van geld. En ook wordt gezegd dat als je maar geld geeft en goed genoeg gelooft, dat de kans dan ook groter is dat je een wonder ontvangt. Jezus Christus geneest! Halleluja! De nieuwe kerk start in september in Goes. De locatie, dat is nog een mysterie. Het aantal blauwe vlaggen op stranden en in jachthavens in Zeeland is onveranderd gebleven. Het keurmerk dat staat voor schoon en milieuvriendelijk wappert op 18 stranden en in 17 jachthavens. Jan-Paul van Hekken is bij een gala van zijn club Brighton & Hove Albion uitgeroepen tot speler van het jaar. De Arnhemuidenaar kreeg de meeste stemmen van de supporters van de club uit de Premier League. Van Hekken is bezig aan zijn 3e seizoen en dus overduidelijk populair bij de Brighton-fans. Meer dan een half jaar geleden werd hij geopend, de Nieuwe Sluis in Terneuzen. Maar veel schepen zijn er nog niet doorheen gevaren. Dat kan pas als het schutten in de sluis uitgebreid is getest. En daar werd vandaag een begin mee gemaakt. Marlea is standby voor de Nieuwe Sluis. Alle ogen zijn gericht op hoe binnenvaartschip Marlea de Nieuwe Sluis invaart. Dat zijn schip volop in de schijnwerpers staat, vindt Johnny van Eyck best even spannend. Want die Nieuwe Sluis is wel een stukje groter dan hij gewend is. Hij is echt groot. Je moet rekening houden met wat het water doet, zeg maar. Want het vecht met elkaar en schepen reageren daarop. De Nieuwe Sluis werd in oktober al geopend door de koningen van Nederland en België. Maar daarna bleef het lange tijd stil in de sluis. De 2 bruggen moesten namelijk sterker worden gemaakt, zodat ze ook de komende 100 jaar nog mee kunnen. Die reparaties zitten erop, dus kunnen de proefvaarten plaats gaan vinden. Nou, het werd tijd, hè? Zullen we maar denken bij de officiële opening en nu. Daar zit wel een heel groot tijdverschil in. Maar we zijn er blij mee dat we eindelijk kunnen gaan proefvaren en testen. Komt er eindelijk schot in. Duidelijk is dat de sluis werkt. De proefvaarten dienen vooral om ervaring op te doen. We gaan ervaring opdoen met het bedienen, met het werken op het sluisplateau, maar ook het begeleiden van de schepen zelf. Nou, daar gaan we komende tijd mee aan de slag. En ik vergelijk het wel eens met een nieuwe auto. Ondanks dat je weet hoe je moet rijden, is het toch wel heel fijn voordat je een druk centrum inrijdt. Dat je weet hoe het reageert, wat waar zit.
Dus we gaan de komende tijd gaan ervaring opbouwen. Voor de binnenvaartschipper kan het niet snel genoeg gaan. Nu moeten ze het alleen doen met de Oost- en Westsluis, terwijl het erg druk is op de vaarroute. Voor de rest lossen we hier denk ik wel een heel groot probleem op in Terneuzen. Want de wachttijden zijn bij tijden en soms vaker zou maar lief zijn, is gigantisch. Ja, is daarom deze nieuwe sluis ook echt wel belangrijk voor de binnenvaart? Deze is inderdaad belangrijk, ja. Want het gaat een hoop problemen oplossen qua wachttijden voor de sluis. De komende weken vinden er nog meer proefvaarten plaats. Eerst met kleinere schepen, zoals dit binnenvaartschip, maar later ook met grotere zeeschepen. En soms met meerdere tegelijk. Als die tests goed zijn verlopen, dan gaat de nieuwe sluis pas echt open. En de verwachting is dat dat in de zomer gaat zijn. Het was een dag met vrij veel zon, vooral aan de kust, want landinwaarts waren er wat stapelwolken. Het werd 17 tot 19 graden. Morgen meer van hetzelfde, het wordt ietsje warmer en de dagen erna blijft de temperatuur oplopen. En op onze socials vind je nog het verhaal van Jantien. Wij hadden haar 10 jaar geleden in onze uitzending. Ze kreeg toen geen paard, dus besloot ze op haar koe te gaan rijden. En nu wordt er een film gemaakt, gebaseerd op haar verhaal. Dat is op onze social media kanalen. En dan zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.